weten we niet. Bestemming onbekend. We tikken een plaatsnaam in op het treinticketapparaat. En waar we uitkomen, dat is een totale verrassing. Dus we hopen dat het maar een beetje leuk is. Waar zullen we eens naartoe gaan? Dat is de grote vraag. Deze klinkt wel leuk, hè? Lalgoudia, bijna niet uit te spreken. €23,20. 2 personen. Hier doorheen, hier doorheen. Hoe kom je daar dan? We waren echt net op tijd. We waren keihard aan het rennen. Zweten. Maar we zitten gelukkig. Het grappige is, we hebben geen idee hoe lang we onderweg zijn. Het kan 20 minuten, half uur, anderhalf uur duren. Is dit het echt? Ja. Weet je zeker? Ik zie nergens een bordje namelijk. Ze zeiden eind van de eindpunt. Oh, oké. Dus ja, eindpunt, eindpunt. Dan zijn we er denk ik wel. Ik denk het ook. Nou, we gaan op verkenningstocht door dit stadje. Ik hoop dat we iets leuks kunnen zien. Ik zeg, we gaan naar links. Maar ja, uiteindelijk is toch de vrouw die weer bepaalt, hè. Dus we gaan naar rechts. Hoogtepunt nummer 1. De fontein. Ja, hoogtepunt nummer 2. Een prachtig aandenken aan de voormalige burgemeester. Nou, wat leuk. Er is zelfs een markt. Hoogtepunt nummer 3. En er staan wel 2 of 3 kraampjes. Ik heb me een beetje vergist. Ik dacht 2 of 3 kraampjes, maar moet je eens kijken. Een hele straat vol met allemaal kraampjes. Hoogtepunt nummer 4. Een hele gekke boom met een mooie steen. Hoogtepunt nummer 5. Een Mercat Centraal. Nou ja, niet zoals een Valencia, iets kleiner. Maar even binnen. Hoogtepunt nummer 6. Een kerk waar je niet in kunt. Ik ga even opzoeken waar we überhaupt zijn. Hoe heet het plaatsje ook weer? Maarten? Ik weet het eigenlijk niet. Iets met Alcudia. Alcudia de Crespins. Nou, dat klinkt een beetje Valenciaans. Is een gemeente in de Spaanse provincie Valencia. Met een oppervlakte van 5 vierkante kilometer. Het telt 5000 inwoners. Dus Valencia ligt daar ongeveer. Wij zitten hier. Dus we zijn een stukje naar onder gegaan. Is er nog iets te bezoeken? Even kijken. Op Wikipedia staat eigenlijk niet eens iets om te bezoeken. Maar het ligt in elk geval tegen hele mooie bergen aan. Benissa bergen. En verder moeten we toch een klein beetje zelf ontdekken, denk ik. Ik zie voornamelijk foto's op Google afbeeldingen van dit pleintje waar we aan zitten. Nou, hebben we dan toch weer goed gevonden. We gaan zo even naar de andere kant van het spoor. Precies daar nog wat, maar nu moeten we eerst even afkoelen. Het is echt namelijk 35 graden. Ik zweet echt apenlazerus. Dus ik ga even een biertje drinken, afkoelen, eten en verder. Salut. Goeie schuimlaag ook. We gaan naar de overkant van het spoor. Kijken wat daar te doen is. Nou, ik kan niet anders zeggen. Tot nu toe veelbelovend. Veelbelovend plaatsje. Ja.
Nou, we zijn dus in het plaatsje Kanaals en we dachten dat het spugen lelijk zou zijn. Maar hier achter mij staat een super mooie kerk. Niet veel wachten, we kwamen het zomaar tegen. En als je daar een stukje verderop gaat, dan heb je allemaal heel mooie Spaanse huisjes. Dus ja, toen zijn het toch best wel mooi. Als je het koop maakt. We kunnen dit huisje wel gaan kopen. Lekker maar een rustig pleintje. Wow, dit is echt wel heel mooi met je kijken. Klooster. Weet je, ga even kijken. Het zal waarschijnlijk wel dicht zijn, want het is allemaal dicht. Hij is open. Nou, we zijn nu toch iets tegengekomen in dit plaatsje. Hadden we denk ik in het begin al kunnen doen. Hier is gewoon een heuse winkelstraat. Met ook nog eens heel veel terrasjes. Dit is de eerste keer dat ik dit ga proeven. Deze ijsklontjes. Ze zijn zwart, maar dat komt door de koffie. En een kopje koffie. Dat betekent een café solo. Con hielo. Ik zie eigenlijk heel veel mensen dat doen. En dus denk ik van, nou, moet ik het ook maar een keertje uitproberen. Hè? Eén ding wist ik niet. Dat is dat toch een schijfje citroen bij in zit. En ik weet niet of die combinatie nou zo lekker is. Nou, het is verfrissend. Over die citroen, ja, kan ik daarvoor zeggen? Nou, misschien de volgende keer weer gewoon een café solo. Mag ik proeven? Ik ben echt een koffieliefhebber, hè? Gadverdakke. Ik weet niet waar het naar smaakt. Oei, kijk, hou erop. Ja, zij lacht, maar ik niet. Gadver, nou. Dit is de rivier Rio Cañoles. Ja, hij is alleen een beetje droog. Kijk, in de winter ligt hier wel wat water. Er staat hier wel wat water, hebben we even gevraagd aan de meneer net. Maar ja, het is nu zomer. Dat ding is gewoon gort en gort droog. Er was nog maar 1 minuutje, we liepen het station op. Toen zagen we 1 minuut voordat deze naar Valencia vertrekt. En daar zitten we nu in, dus gelukje. Wat voelden we ervan? Nou, in het begin dacht ik van, het gaat mooi worden. Toen dacht ik om de duur van, volgens mij is het niet heel bijzonder. Maar uiteindelijk hebben we toch wel wat mooie dingetjes gezien. Hè? Ja, ik vond het dus echt heel leuk dat elke keer alles een verrassing was. Dat is waar, je gaat wel echt op zoek naar de mooie dingen. Ik vond het een leuk dagje. Ja, ik ga het ook wel. En nu weer terug naar Valencia. Vond je dit nou een leuke vlog? Doe even een duimpje omhoog, laat een reactie achter en abonneer je op ons YouTube kanaal. Ga ook even naar onze Facebookpagina, like onze Facebookpagina en laat daar ook een mooie reactie achter. En nog veel meer te lezen en te zien op nosbemos.nl. Hasta luego!